Eerste verpleeghuisbewoners in Zeeland ingeënt. Het is woensdag 27 januari. Dit is Zeeland Nu. 400 prikken in Zierikzee en Hulst. Celstraffen naar oproep tot rellen. Een nieuw trainingscentrum voor surfers met een Olympische droom. Goedenavond. De eerste prikken zijn gezet bij Zeeuwse verpleeghuisbewoners. Ze zijn de eerste van de zogenoemde groep kwetsbare ouderen die worden gevaccineerd tegen corona. Het gaat om ruim 400 bewoners van verpleeghuislocaties in Zeeuws-Vlaanderen en in Zierikzee. De eerste prik was voor de 78-jarige Gilberte Vermeers. Ben u er klaar voor? Ze woont in verpleeghuis De Blauwe Hoeve in Hulst. Daar komt hij, hè? Zorggroep Zorgzaam, waar De Blauwe Hoeve onder valt, is een van de eerste die de vaccinatie kan aanbieden aan bewoners in een verpleeghuis. Wij zijn in december al begonnen met het treffen van de voorbereidingen. Wij hebben al onze cliënten om toestemming gevraagd voor het vaccineren. En op het moment dat wij het bericht kregen dat we de vaccins konden gaan bestellen, is eigenlijk alles in een stroomversnelling gekomen. Kijk eens. En dat maakt dat er vandaag in 13 zorginstellingen van Zorgzaam kan worden gevaccineerd. Er worden er hier momenteel 120 klaargemaakt voor de cliënten hier op de Blauwe Hoeve, dus 120. Maar in totaal gaan we er vandaag zo'n 350 plaatsen. En dat is over al onze locaties in heel Zeeuws-Vlaanderen. Meer dan 95% van de kwetsbare ouderen in de instellingen van Zorgzaam wordt gevaccineerd tegen corona. Maar dat gebeurt meestal niet omdat ze dat zelf willen. Veel inwoners zijn namelijk dement en wilsonbekwaam. Bijna iedereen in de Blauwe Hoeve krijgt dus vandaag een prik. Maar de meeste mensen hebben zelf geen toestemming gegeven. Die toestemming is voor hen geregeld door familie of verzorgers. Nou, de mensen die zelf niet meer de gevolgen van een besluit kunnen overzien. En dat zijn inderdaad bijvoorbeeld mensen met een dementie. Die mensen die hebben in veel gevallen een wettelijk vertegenwoordiger. En voor die cliënten hebben we aan wettelijk vertegenwoordiger gevraagd om toestemming te geven. Dat geldt niet voor mevrouw Vermeers. Zij nam de beslissing om gevaccineerd te worden zelf. En wel om de volgende reden. Gewoon het voorzorg. En voor mijn eigen. En dat ik wel langer kan leven. Ja, beelden vanuit Zorgzaam in Zeeuws-Vlaanderen. En in verpleeghuis De Wieke in Zierikzee zijn vandaag ook zo'n 60 mensen gevaccineerd. 4 mannen uit Goes moeten de gevangenis in voor het delen van een oproep tot rellen. Dat heeft de rechtbank in Middelburg vanmiddag beslist. De verdachten van 18, 19 en 20 jaar kregen tussen de 14 en 30 dagen gevangenisstraf, waarvan een deel voorwaardelijk. En ook kregen ze allemaal een werkstraf van 60 uur. Nu is het zo dat... De oproep tot rellen is een klap in het gezicht voor het zorgpersoneel. Dat zei de politierechter vanmiddag tegen de Goesenaren. Dat de straf niet hoger is, dat komt omdat niet kan worden bewezen dat ze zelf de berichten hebben gemaakt, maar alleen hebben doorgestuurd. Was dat wel het geval, dan hadden ze misschien wel maanden celstraf gehad. De mannen hebben de oproep tot rellen verspreid omdat ze tegen de avondklok zijn. Uiteindelijk kwam het, mede door ingrijpen van de politie, niet tot ongeregeldheden. Van een daling van het aantal coronabesmettingen is in Zeeland voorlopig nog geen sprake. Volgens de GGD komt dat door de opmars van de Britse variant. Die is besmettelijker dan de gewone variant. En daardoor worden de gunstige effecten van de lockdown teniet gedaan. De meeste besmettingen zijn er onder jongeren rond de 20 en onder mensen tussen de 50 en 60. En de GGD vermoedt dat het gaat om jongeren die dan weer hun ouders hebben aangestoken. Vandaag zijn ook weer 2 mensen overleden aan het virus. Het gaat om inwoners van Terneuzen en van Goes. Middelburg was gisteravond voorbereid op het ergste, maar van de oproep op social media om te komen rellen kwam uiteindelijk niks terecht. Rond 9 uur gisteravond was het uitgestorven op straat. Het noodbevel dat was uitgevaardigd gaf de politie de mogelijkheid om iedereen weg te sturen die niks te zoeken had in het centrum. Er was wel wat volk op de been in het centrum, maar dat waren grotendeels mensen die uit nieuwsgierigheid kwamen kijken. De Belgische politie voert controles uit bij de grens tussen Nederland en België. Want door de verscherpte maatregelen bij de grens is het vanaf vandaag verplicht om een identiteitsbewijs en ook een verklaring op eer op zak te hebben. Deze verklaring geeft aan met welk doel iemand naar België gaat. Het is niet toegestaan om voor recreatieve doeleinden naar België te komen, maar bijvoorbeeld wel om te werken of naar school te gaan.
Volgens de politie had zo'n 50% van de passanten zo'n verklaring op eer op zak. De politie deelt nu nog waarschuwingen uit als mensen die verklaring niet bij zich hebben, maar gaat na vandaag ook boetes uitschrijven. Zeeuwse gemeentes laten hun belastingen dit jaar met gemiddeld 5,1% stijgen. En dat is meer dan het landelijk gemiddelde van 4,4%. Veere spant de kroon met bijna 19%. Het zit hem wel voor een belangrijk deel in hogere parkeertarieven. En ook Middelburg is een stijger met 12%. Daarentegen laat Noord-Beveland zijn gemeentelijke belastingen dit jaar licht dalen. En Tholen blijkt de goedkoopste gemeente in Zeeland. De zogenoemde Briet-woningen in de Middelburgse wijk Het Zand worden geen gemeentelijk monument. Volgens burgemeester en wethouders zit er te veel vocht en asbest in de woningen en zijn ze daardoor te ongezond om in te wonen. De huisjes van architect Paul Briet werden in de jaren 40 snel neergezet toen Middelburg verwoest was door bombardementen. De wijk heeft daardoor wel een monumentaal karakter, vindt het gemeentebestuur, maar de gezondheid van de bewoners gaat voor. De woningbouwvereniging wil nieuwe huizen bouwen op deze plek, maar er is nog bezwaar mogelijk tegen het besluit. Wie zijn toch die 200 Zeeuwen die bij nacht en ontij de weg op gaan om te strooien als het glad gaat worden? Wij stellen één van hen aan u voor. Je zou kunnen zeggen dat het strooien er bij hem met de paplepel ingegoten is. Ik ben Jeffrey Brouwer, ik ben 22 jaar. Ik ben werkzaam in het grond, straat- en sloopwerk. En 's winters rijd ik op de strooiwagen als het glad gaat worden. Hoe ben je er zo bijgekomen om dat te gaan doen? Mijn vader deed het al een aantal jaar. Ik ging als klein mannetje ging ik vaak mee in het weekend. Dus het is nu ook wel leuk om aan de andere kant van de vrachtauto te zitten, achter het stuur. En ja, zo ben ik erin gerold. En wat vind je er zo leuk aan? Nou ja, ik vind het sowieso heerlijk om op de vrachtauto te rijden. En dan lekker in het donker, alleen op de weg. En dan, ja, je bent toch bezig om te zorgen dat mensen veilig naar hun werk kunnen, 's ochtends op pad kunnen. Kun je eens uitleggen hoe dat nou gaat? Nou, we weten het nooit van tevoren wanneer we moeten. En, we krijgen een telefoontje en dan moet je zorgen dat je zo snel mogelijk bent hier zo. En dan gaan we opladen en zoutladen en dan gaan we onze route rijden. En dat is heel vaak 's nachts? Dat is vaak 's nachts, ja. Dat is vaak tussen 11 en 6 uur 's ochtends vaak te doen. En dan word je 's nachts uit je bed gebeld, maar om 7 uur gaat de wekker weer. Ja, als ik dan al thuis ben, dan gaat de wekker weer ja, opstaan en doorgaan. Niks anders op. Ik heb er weinig problemen mee of last van. En, ik vind het wel lekker. En, ja, met een gezellige club hier zo dan 's nachts om elkaar te helpen. En om te zorgen dat iedereen weer veilig de weg op kan. En wat vind je nou leuker, strooien of sneeuwschuiven? Het mooiste is dan toch wel om de sneeuw te schuiven. Ja, dat is wel heel leuk, ja. En zou ik dit werk ook kunnen doen of moet je daar wat voor kunnen? In principe, als je je vrachtautorijbewijs zou hebben of autorijbewijs met een busje, dan zou je zo kunnen gaan strooien als je je certificaat voor winterdienst haalt. En heb je ook vrouwelijke collega's? Nee, hier hebben we geen vrouwelijke collega's. Ik weet niet hoe het bij andere regio's is, maar hier in Zeeuwskerken zijn er geen vrouwen 's nachts, nee. Hoeveel keer per jaar word je nou ongeveer opgeroepen? Dat ligt er een beetje aan wat voor winter het is. Nu zijn we een keer of 6, 7 geweest. Maar er zijn ook jaren geweest en dan moeten we het 20, 30 keer per jaar. Kan het voor jou niet vaak genoeg sneeuwen en vriezen of heb je het ook liever niet? Wat mij betreft mag het altijd sneeuwen en vriezen hoor. Ik rij wel. Zeil- en surfcentrum Brouwersdam aan het Gevelingenmeer werkt aan plannen voor een regionaal trainingscentrum voor windsurfers. Want de nieuwe Olympische foilklasse in het surfen is populair. En een regionaal centrum biedt Zeeuwse windsurfers betere trainingsfaciliteiten. En ook de provincie Zeeland is enthousiast. Dit is het zeil- en surfcentrum Brouwersdam aan het Gevelingenmeer. Officieel net buiten Zeeland. Het is een locatie waar veel watersporters hun favoriete sport uitoefenen. Een plek ook waar getalenteerde windsurfers samen zouden kunnen trainen. Hier in Zeeland is helaas nog geen trainingscentrum voor de jeugd. Terwijl we hier zoveel water hebben en zoveel surfers, zou dit natuurlijk de plek moeten zijn. De infrastructuur is er. Ondanks corona is de windsurfsport nu in bloei, zegt Jendroes. Dat komt door de nieuwe Olympische klasse die officieel IQ Foil heet
en in 2024 op het programma van de Spelen staat. Maar wat is het precies? Om het even makkelijk uit te leggen heb je een normale windsurfset, dus een plank en een zeil. En daaronder zit een hele lange vin van 1 meter lang met eigenlijk 2 vliegtuigvleugels eronder. En door de snelheid die je een klein beetje maakt, krijg je eigenlijk opwaartse druk van het water. Waardoor je eigenlijk 1 meter boven het water gaat zweven. Dan heb je eigenlijk geen weerstand meer. En dan kan je met heel weinig wind, of überhaupt, kan je heel snel hoge snelheden bereiken. Je kan van hier tot Brennisse foilen eigenlijk. En het voordeel is, normaal valt, als de wind wegvalt, val je stil. Maar omdat je zo weinig weerstand hebt, kan je gewoon blijven zweven. Ja, en dat is gewoon te gek. En daarbij kunnen hoge snelheden bereikt worden. Het is erg spectaculair. Er is in Nederland 1 topsporttrainingscentrum voor watersporters in Scheveningen. En ook is er voor de windsurfers speciaal 1 regionaal trainingscentrum in Almere. Wij zouden heel graag de tweede zijn, zodat je eigenlijk uit het noorden en in het zuiden eentje hebt. En dan het Nationaal Trainingscentrum zit natuurlijk in Scheveningen. En vandaar gaan ze ook naar de Olympische Spelen trainen. En daarmee denken we toch dat we dan misschien wel ooit, hopelijk, een Zeeuwse Olympisch kampioen kunnen maken. Watersport hoort bij een van de 3 kernsporten in het sportbeleid van de provincie Zeeland. Daarom wil de provincie wel meedenken over de komst van zo'n regionaal trainingscentrum. Ja, het is mooi dat daar ook in Zeeland een plek is dat jonge surfers dat op een goede manier kunnen gaan oppakken. Want uiteindelijk is dat ook wat we willen. Naast heel veel aandacht voor breedte sport, ook die talenten die we hebben, een plek geven, een podium geven. Maar dat begint ook met helpen om te kunnen trainen. Is er Zeeuws talent? Absoluut, absoluut. Genoeg jongeren die hier uit de regio echt wel kans maken om in ieder geval goed te trainen en zich te bewijzen in de toekomst. Is het een grote investering voor de provincie of valt dat eigenlijk wel mee omdat alle faciliteiten daar al zijn? Ja, we hebben op dit moment van het idee en het plan vernomen. We praten er graag over mee. Over bedragen hebben we het nog niet gehad. Jendroes hoopt dat de plannen dit voorjaar rondkomen zodat er snel gestart kan worden met centrale trainingen. Af en toe een buitje vandaag, maar op andere plaatsen in Zeeland bleef het droog. Het werd toch nog zo'n 6 tot 8 graden. Morgen, dan wordt gezegd, wordt het wel bijna 11 graden. Maar helaas de dagen daarna, dan krijgt regen toch weer de overhand met soms wat natte sneeuw. En straks krijgt u nog het uitgebreide weerbericht. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne woensdagavond en graag tot morgen.